Dan gaan we over naar de manege in Pij. Daar vond afgelopen weekend een Big Sea-dag plaats. En dat is de paardensport voor de allerjongste. Big Sea rijden is veilig verantwoord rijden met de pony van de manege of de pony van je vriendje of vriendinnetje. Het is gewoon eigenlijk voor de reguliere dressuur en de springsport is Big Sea rijden. We beginnen dus al op hele jonge leeftijd zien. Hè? Ja, vandaag is de jongste volgens mij 3. Maar dan allemaal onder begeleiding, want ze weten allemaal dat ze een 18-jarige nodig hebben die wat hun begeleidt. En het is gewoon echt, heel veel kinderen onder de 6 vinden dat al heel leuk om te doen. En waarom zouden die niet al in de ponysport deel mogen nemen? Van de 36 kruisjes heb je er 35 goed. Dus dat wil zeggen dat je eentje open hebben gelaten. Hoe goed is dat? Dat is super goed. En er staat bij dat je goed naar voren moet kijken, want je moet altijd kijken waar je heen moet. En nog iets vlotter de volgende keer. Maar dat gaat wel, want dit was de allereerste keer. En hoe oud ben jij? 6 jaar. 6. Goed oefenen op het lichtrijden en dat komt allemaal goed. Zomaar aan de prijzen kunnen we. Ja, ze krijgen allemaal, iedereen is prijswinnaar vandaag. Dus niemand is 1, 2 of 3, maar allemaal gelijk. Dat is ook heel belangrijk in de sport. Ja. En het is heel leuk om te zien volgens mij. Er komen ook veel mensen gewoon kijken. Ja, we hebben vandaag echt een hele leuke opkomst hier. Echt. En het is de eerste keer dat zulke wedstrijd hier gehouden wordt. Nou, dat was gewoon met plezier heb ik het mee georganiseerd. Want we hebben hier echt een super team bij Manege op de Berg. En het gaat gewoon allemaal super. Dus dat is heel fijn. Ja. Welke onderdelen doen ze allemaal? We hebben vandaag het begeleidingsspel voor de kinderen, voor de allerkleinste. Die zijn vanmorgen geweest. En vanmiddag is het klasse AA en de klasse A springen. Dus de klasse AA springen is onder begeleiding, dus mag iemand meelopen. En de klasse A springen mogen ze echt alleen een parcoursje springen voor de iets gevorderden. Ja. En dan zitten hier misschien wel wat Olympische kandidaten bij? Ja, we hopen van wel. Hè. Dus we hopen op Jeroen Dubbeldammetjes. Maar we hebben hier ook een aantal ruitertjes wat meerijden waar de ouders ook heel bekend zijn in de sport. Waar dus eigenlijk ook weer de kleintjes van bezig zijn. Dus dat is eigenlijk heel leuk om te zien. Hier is het nieuwe talent aanwezig. Ja, vandaag zeker. Dus we hebben ook echt vanmorgen, we zijn om 8:30 al begonnen. En ze waren ook echt allemaal stipt op tijd. En ze komen echt van heide en verre, want sommigen moeten echt bijna 2 uur rijden, willen ze meedoen. En we hebben bijna 100 starts vandaag. Dus ja. Veel succes. Ja, dankjewel.